80 jaar geleden werd Friesland bevrijd van de Duitsers. De herinneringen staan nog heel tijd vast in het onthoud bij de meesten die in de oorlog tiener wienen. Het moment dat de Duitsers binnenvallen, staat ze nog helder voor de geest. Je komt de klas binnen en meester zei, dan ben je wordt vrij. En dat vonden wij als ben toen wel mooi, vrije dag. Maar achteraf weer het natuurlijk spanning. Want toen weer de Duitsers Nederland binnenvallen. Ik kwam beneden en daar was die buurvrouw en die was in alle staten en die stond troost te zoeken bij mijn moeder. En toen hoorde ik dat het oorlog was. En toen weet ik nog kleer dat ze mij ding hoe het brengen kan bij een webbrechtje. Ik kon onder de tafel lezen. Ik bezeerde me nou, alle die Duitsers, alle jongen, ik vond het verschrikkelijk. Dat was net een leuke tijd. En dan die Duitsers, die ben in een café deze een schofje zitten. Maar die tanken en alle, het weer, ja, iselijk. Het leven verloren volslaan. De vrijheid die ze altijd hielden, wie in één keer voort. Nou, dat was heel gevaarlijk overal, hè. Je moest uitzien. Ja. En je moest, je kon net, je woonde voor zijn vestjesjongen, dan moest je voorzichtig, dat kon net. Dijkstra en zijn broer maakten in de oorlog werkje voor de Duitsers. Dijkstra werd na een paar weken onder te doeken, maar zijn broer maakt werk in de Duitse leer. Dat werd er in 1943 oppakt en overbracht naar een concentratiekamp. Ja, en daar is hij in 1945 vermoord. En dat beheerste bij ons natuurlijk het gezin. Ik beleef dat nog. Iedere dag. Maar dan, na 4 verschrikkelijke jaren, wordt Friesland bevrijd. Alle details van die ene dag staan nog scherp op het netvlies. Ik heb bij die Canadezen op het tank zitten, jongen. Oh, wat hekken willen hadden. Ja, werkelijk weer. Dan gaan we alle jongen van de jaar de feest vieren, hè. Want het weer bijzonder, hè. Ja, ja. Jongens toneelstukken opvierd. Tetman de Vries, Tetman de Jarig. Die voerden door de stukken op. Dat is weer prachtig, hè. Open lucht. Nou, daar mocht je dan heen. Ja, dat is weer mooi.